scheren van je benen? Nou, weet ik veel. Toen het er haar op stond. Quand j'ai commencé le vélo à 17 ans, donc il y a très longtemps. Et ça va bien? Oui, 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 pas de souci. Ça marche. Ik heb het mijn vrouw laten doen de eerste keer. Maar dat ontaarde redelijk, kan ik je vertellen. Dat ging niet... Nee. Want die harste haar benen, dat wou ik niet. Dus ik denk dat moet geschoren worden. Dat ging met mesjes, nou dat was afschuwelijk. Nee, het lukt redelijk, maar ik ben er geen held in. Kon u het goed eigenlijk, benen scheren, of was het altijd in het bloedbad? Nee, het was gewoon met een elektrisch scheerapparaatje. En nat of droog scheren? Meestal gewoon in het bad, hè. Nat. Ja, dat is nat, hè? Ja, eigenlijk altijd als ik geschoren heb, heb ik toch een paar van die wondjes. Het lag er al aan wanneer, hè? Hoe warm het water was, hoe dun het velletje was. Ik koop altijd van die goedkope mesjes. Omdat die duurdere mesjes, dat is eigenlijk meer voor je gezicht. Hoe ver ging je dan met het scheren? Tot net onder de zonnerand. Dus heet het, je kent toch wel die wielrenners, die hebben zo'n wit lijf tot hier en tot daar, nou net al voorbij. Ik heb als gaan zitten denken om me gewoon te laten harsen. Een raar gezicht, dan kun je er net zo goed gewoon alles kaal doen. Ja, dat zouden ze nu doen, maar dat was, in onze tijd was dat gewoon niet zo. Maar is het een gewoonte worden, doet u het nog steeds? Of? Nee. Inmiddels staat het er gewoon met bossen er gelijk weer aan. In Menan, voor Racé continué, La Jambée? Quand je fais du vélo, oui. À cause de l'accident. Oui. Si jamais il y a accident, c'est plus facile pour le soigner. Waar beginnen we? Ja, ik begin altijd van onder naar boven. Van onder naar boven? Ja, krijg je de gladste benen. Nee, ik denk dat iedereen regelmatig het mesje schoon moet maken. Ik bedoel voor een vieze benen. Je hebt nooit dat je denkt, ik heb vakantie, ik laat het even lekker maar staan. Ja, dus meestal laat ik het zo een week of twee, drie groeien. En dan voel ik me eigenlijk al zo vies. Als ik dan een keer ga fietsen, dan voel ik zo de wind door mijn haren. En dan, voelt dat vies? Vies? Waarom is dat vies? Ja, ik weet niet, haar op mijn benen. Ik ben er zo gewend aan. Ik vind het gewoon ook eigenlijk wel mooier als je wielrenner bent, dan hoort het erbij. Als wielrenner? Ja. Maar ja. Je vindt het ook, nou ja, als je ons op het strand zou zien lopen, vind je het ook mooier als wij ook geschoren benen hebben. Ja, dan ziet het er misschien weer een beetje raar uit. Ik vind ook eigenlijk überhaupt dat wielrenners er niet uitzien op het strand. Ik heb gewoon hier een kaal been, Peter. Ja. Het ziet er toch gelijk uit een beetje als een wielrenner, toch? Ja. Ja. Ik vind dat ik wel stoer. Ik kan wel die wielrennen. Het ziet er echt hartstikke goed uit. Dus maar ik zie er wel uit als een wielrenner. Ja. Zo. Ik ben nu één keer begonnen en ik heb ook het gevoel dat ik helemaal door moet gaan. Dus dan, ja, ik vind het prima, maar dan zit ik vast in de kroeg. Al die vieze baard kan er ook eens af.